Ik heb geen glazen bol, dus ik weet niet precies wat voor een luchtwegvirussen onze kant op gaan komen. Um, Hoe het op dit moment ontwikkelt met de COVID, is dat de varianten steeds minder ziekmakend worden. Ze zijn er, maar ze zijn niet heel ernstig ziekmakend. En je moet ervoor zorgen dat het middel niet ernstiger is dan de kwaal. En we hebben heel veel geleerd over maatschappelijk ingrijpen en ook wat de negatieve effecten daarvan kunnen zijn. Dus we zullen heel voorzichtig zijn met nieuwe maatregelen. Maar dat is echt pas te sprake als er echt een ernstige variant weer onze kant op komt. En daar is op dit moment nog geen sprake van. We hebben het erover dat het gaat om een milde variant. Maar voor sommige mensen, die kunnen toch ernstige krachten krijgen. Mocht u moeite hebben met ademhalen en zich zorgen maken, dan kunt u altijd contact opnemen met de huisarts. We hadden het net over die variant, maar ook over griep, die momenteel veel op Bonaire is. Wat moet zo'n iemand doen om een griep te bestrijden, laten we zo zeggen? Helaas is voorkomen beter dan genezen. Genezen met griep is sowieso lastig, het is uitzieken. Maar we weten wel dat op het moment dat mensen een gezonde levensstijl hebben, dat ze minder kwetsbaar zijn voor het krijgen van infecties. Dus gezonde leefstijl is voldoende slaap, genoeg bewegen, gezond eten, zodat je je immuunsysteem eigenlijk sterk houdt. En geen andere ziekte hebben waardoor je kwetsbaar wordt voor het krijgen van infecties. En nogmaals, als je het krijgt, wat iedereen kan gebeuren, dan is het een kwestie van thuis blijven, uitzieken, zorg dat je weer op krachten komt en dan weer doorgaan met hetgeen waar je mee bezig was.